Molketaapjen wordt duurder. Van 1 januari zullen ze strenger controleren op de verkoop van rauwe molken. Boeren die nou nog 4 keer in het IE molkenmonsters opsturen, moeten dat aanst alle mannen dwan. Ook de biologische molketaap in Twiesel ontkomt er net woon. Ik vind het jammer. Zo simpel is het. Dus ja, wie snapt het ook niet recht waarom dat het nou zo moest. Omdat die kwaliteit die is goed. En die wordt ook door de melkfabriek gecontroleerd. Dus om dat nou extra te controleren, ja, dat is weer niet een betutteling. De monsters worden onderzocht op salmonella en orenbacteriën. Dat extra testen kost het meer yield en dat vielen net alleen nog de boeren, maar ook de consumenten. Dat kost €150 het monster. Dus je bent zo'n €1500 in het jaar extra kwijt. En wie zal dat ook aan trof bereikt niet maken in de literprijs. Wat we jammer vinden. Een liter molken zal dat toch zo'n 20 cent duurder worden. Maar dat is voor de verste klanten van de molketaap geen reden om noodwijn naar de supermarkt te zieken. Het gaat om de kwaliteit. En natuurlijk, dit moet gewoon blijven. Toch? Ik kom hier iedere week en we rijden daar best een stukje voor om. We komen zelf uit Rensje bij Geest. Het is 40 kilometer op en neer. Waarom blijft u dan toch voor de melktap kiezen? Omdat ik geloof in rauwe melk. Dat dat echt gezondheidsvoordelen heeft ten opzichte van de UHT-melk en de gepasteuriseerde melk. Dit is gewoon een ontmoedigingsbeleid eigenlijk. Hè? Dat is het gewoon. Hè? Ze vinden het gewoon net leuk dat er melktaps binnen. Hè? Dat nou ja, direct onder de consument leveren wordt. Ze gaan gewoon liever dat het via de winkels gaat.